De markten die zijn wederom opengesteld na bijkans 4 maanden gesloten te zijn. De reden? Nou, iedereen weet het, COVID-19. Maar hoe gaat het nu, mede gelet op het feit dat we nog steeds besmettingsgevaar hebben, nog steeds heel veel coronabesmettingen hebben en ook nog dat de bussen niet rijden. Vele standhouders die kiezen ervoor om niet in de markt, maar buiten de markt hun waar aan de man te brengen. Dus hoe gaat het met de verkoop in de markt zelf? TBN Prime Alert ging naar de centrale markt en sprak er met verschillende standhouders. En allen geven aan dat zolang de bussen niet zullen rijden, zij geen drukte zullen hebben in de markt. En awis na misrefi, e fas mai ser cross bij mi mobile verdape. Da me pai taxi so dirif tak me kona woyo nee toch? Kan niet. Als we op lukken voordeel. Ja toch? Is er wat aan van die? Natuurlijk, ik heb wel wat verkocht. Maar dan moet ik naar mijn huis. En hoe komt oma hier naartoe? Ik heb mijn eigen vervoer. Naar een Neufgado. Dus niet dat u van de bus afhankelijk bent? Nee, vanaf mijn 23ste jaar. Nu ben ik al 74. Maar oma breedt die toch wel dat al je op hoor? Tuurlijk, want voor hoe lang is dan zo er een procentie? Ik breed het toch, ik kon er een sani kampoti patafaya. Ja toch? Ja, wat heeft u die afgelopen 4 maanden gedaan toen u thuis moest zitten? Ik ben bezig te planten. Ik doe mijn landbouw. Ja toch? Dan je kies inkomen. Nou ja, ga de zorgen dat ik heb kinderen, de chawansan kondimi en zo. Ja toch? Een jaar oma is er naar je jakba. 50 jaar. Vanaf je dus bouw. Niet ja. Dus je maakt heel wat ontwikkeling mee, ja zo. Natuurlijk. Ik heb veel meegemaakt. En zou je vindt van COVID-tori, hoe je minister is de san kringomoro, aantal besmettingen. Zolang boro kom. Zolang boro mande. Ay conflictmachine chakon, die se boro kom. Automatisch zou dit toch? Ja toch? Una maar horen. Ik ben er op 23 hoor. Ja toch? Ja. Ten tweede, uneshing. Je know sap fasi eruit. Winte charing. No man, doe anders. Ja toch? No man. Voorzichtig de klanten ik kom. Ja toch? Mi abala mi reinigingsmiddel, mi ab mi kap. Bijvoorbeeld. Ja toch? Maar oma etak zolang een bus nou rijdt, want drukte nou de nou je ja. Zolang een bus niet rijdt, ja, san no go zo vlot. Het best bereid. Hoe zie wat het best is maar kom. Nou, ik heb een meer vakantie kom. Maar daarvan ik aan de rijden van je kom. Ieder man pai ala de 10 naar 20 golubus. Nee hoor. Het moet Hij is man om. Ja dan het best zeggen no, hij is man om toch. No, maar bro olie voor IT's. No. Mr. Ferrari wagiera me go ala de go tanken. Nee. En ik go zo era manier lek van we denken. Maar is niet zo makkelijk, maar het is niet zo makkelijk. Ja toch? Oké dan. Oma we abang boskopo dan, die nieuwe regering. De nieuwe regering moet doen aan fasia. De hebben beloofd dat doen. Vice-president, nangala president. Dem doen no one she den do. De takawa me leya wan fufura wan disa dati. Oké, we gaan go sedibi. Dan mek den do no. Ja toch? Mek den smashitak no. Adis do. Mek chan do. Ja? En anoti de chan de den regering. Anoti de yari. Laat man de gwe pengel de gwe. Ala mangwek ba. Ja toch? Dus am doen nou kan doen. De verkoop is slecht, bussen rijden niet. Hè? Mensen lopen heel weinig. Het gaat een beetje 1 om 1. Ja. Maar zegt u dan met zoveel woorden dat als de bussen weer beginnen te rijden, de markt dan weer druk zal worden? Het gaat een beetje normaal zijn. Mensen hebben geen vervoer om naar de markt te komen. Die hun spullen kopen, dit en dat. Als de bussen gaan rijden, dan wel. Maar met die maatregel, met die mondkap en zo, hand sanitizer, alles moeten ze hebben. Ja.
Maar heeft u al wat voor vandaag verkocht? Ja, wel een beetje, ja. Ja. Wel een beetje. Maar heel weinig mensen, zegt Heel u. weinig mensen. Je kunt het gewoon zien, helemaal, de markt is helemaal leeg. Ja. Maar als standhouder bent u wel blij dat de markt open is gesteld? Ja, tuurlijk ben ik blij. Ja. Want U hebt al bij 4 maanden thuis gezeten. Ja, dat klopt. Ja. U bleef thuis of u verkocht van ergens anders? Ik ging thuis blijven. Ik ging thuis blijven. Als de markt is open, ben ik hier gekomen. Ja, om te werken. Ja. Ik had geen, Inkomen. ja, ik had geen enkele inkomen. Niks. Ja, dat was ik thuis. Hoe heeft u het dan wel overleefd? Ja, gewoon. Had wel een beetje, ik heb kinderen, man. Ja, dan ging het wel lukken. Maar als groente en zo van u overblijft, wat doet u dan daarmee? Ik zet in de koelkast. Een man komt ophalen en koelkast zetten. Die andere, die koolseband en zo groenten. En die tomaat zet ik in de kast. Ja, als het zo laat is, verkoop ik normale prijs, kostprijs. Gaat niet. Je kan geen winst maken ook. En tot hoe laat blijft u? Tot 2:30. Tot 2:30 blijf ik. Ja. Pa, Fafa Seri? Sere go lekwa nuani wat fosi me seri lekwa kota kwandi mi kisbo ko baki fi baki no tu baki sef no seri. Was er een reden? Ari dana abes ne rei nang de masai sena berem dama muspuru nang anu lekwa vakansi geld dan zijn de motor da motor slap. Motor zijn slap. Maar asala pasensi da kana wakabung. Ja. Bijna fomong is dona osopa. Ja. Sa you do in een periode dat hij in serie voor een pressie. Mi rai wagi el kasonda ku kisah libi masonit mo de na kino mo fiki mo lang amine seri o tapu mo de kislibi mi abi offer el kasonda mi rai sera es anuis kisah libi ma punya no mo Ibe registreer gia money. mi registrer tangano mino yere nak sete mi registrer fa paket duku tangano mi nak sete Maar ik dacht, if bus al begin rij, dat ik denk dat ook kon druk bakken. ja no trek wan druk ma kane anu ode mai gam fa abis tarif dia no to abis tarif furu kane resmani gawo memang guna beauty pe nama seri itu wan mira besar kering om ini benar start hoeveel eigenlijk benar start De man stellen vast het. De man tegen het. mina denk ik mira vergolo benar start ya dah benar start vergolo Ja, maar tak voor of 5 golo ja. ma o tranquilo cima ya se guardo con la besa o tranquilo cima fe follow is te veel de makis oli sani tu to ano man kisi sanati Compensatie. mo kisi to para de ma es follow tranga dapat dengan cima kiri cima tapi kalau ma sabi santo ki musta kasani si presiden musta kasani si mulu pa problem am pakai aner wan affolok sa mama en affolok wan si amang takaman dua kobu and that wens affolok en amo duembung ya Fafa Seri Bas. Acho aqui era. So aqui salang ada mano pur da masi strati. Wa makan tak wakwata. Da malo bas strati li big ba. Jadi na da man pur da mano de fosi. Da wo kan dre baka. Ko bi marak druk tu iman moro ja. Salang da ma final strati li moro shuti. Tak na problem. Da mai ser moro la pesa. Mata ala mapstan apa mes ala wo mas abstan ja so. Ala mala si strati. Salang ala da mano man pur strati da wo no drai. Trasuma etakis standhouders me interview. En de man tak zolang een bus nou rijdt ook toe. Ja, bus na de oorzaak, bus treffer. A bus tu ma, dat tweede zijn a bus eigenlijk. Maar vooral de street staat maar gua magenta gua kwata weg. Dus je vader maar de strategie. No of de man no kan insi woe moro. Fosse abe de gedoog bele. Maar no wo ala woe op. Na man gota de presi bagato. Ala samus dare normal baga alasan oke net enak nemen fala covid maatregelen. Ala zijn er normal no de. Elk standhouder zou u doen de afgelopen 4 maanden. Toen
Formula also next no mandu. Next no des. Dama balu conflit solo tu fijo wa koluf dan sang. Bottom ma feni, bus ma feni. Plus de ma fe pa. No wa ma no feni. No, me registré ya. Tanga last time fos boy pok si sani pam kamal. Da pedra me go registré. No wa ma no kisi. Boy man de na film. Ina disa boy ma telo de na film. Ai. Wa ma de na film. Ai. Atrasani, prijs. Ushi de prijs, zei dat aan uw regeringsdong, ushi de prijs is saka, de prijs voor deze is saka. Ja, doon bepaalde prijs saka walu ko oli bede. Metita. Foru prijs no saka ita foru skars no de. Als we daar COVID gedaan hebben, maar we kunnen nog extra nog bekong voldoende heb nog bij zetten. Dus in de eerste fase dan maar bij vast aan de foru. Dus allemaal bij begin wat we dan maar bij zetten weinig, maar dan maar bij stap aan de dan de foru. Dus sorry. Dan maar bij zetten weinig. Maar nu kota tramus in van maar dat foru normaliseren. Bah dat prijs saka baka. Foru baka keren dat foru no de. Afraag de morgen begin lekker aan de doen. Maar voor dat is alles saka prijs. Maar de sansa eta abra, we poten gewoon een freezer baka. No, the next net abra. We ba fru ko yung level mo. Ay uno man pa foli da kan tal jeto. Ko be ko ta be ko nga takte fura ala di. Na no we ko kanda nga 50 40 60. Wala furo det kuno. Plus te se restaurant bestel kan yeli for gida mo. Is een kilo kip onder de markt. 40 kasi. 40 kilo. 40 to 40 mo pala men se diriya 40 ma nit bufa. De furo ta di week dir moro lek dif sanda. Samupsa dat a prijs au saka moro dan. Sa de moest doen. Omdat de san no de, sabi do. Dus dalek na may bin sete normal baka. Ada mo saka baka. Dus follow pa ka dan deso. Lex tenthouders, wat aantal knap jaso. Ta. U breed wel dat a woyo opo. Fomo lang ano bedo next sondro en kuma. Min pay bangi mo ni fomo mi actor pay bangi. Nagta mapurang mo. Binero ko na presi. COVID steun no kisi. Turu batrasa ibang pay normal. Ala de pire reserve sabi ala mala klaro no de. No kuta na opnieuw start baka. Fubo baka. Fomo lang next. Wa kolus re ulo kadu. Normal. In verlenging voor kunnen, als je staakgeld hebt betaald, moet je voor kunnen ook niet verlengen. Je moet staakgeld gaan betalen, achterstand. De tumu is daw na payastan mo ni bidriar. Ha, de tumu is. Na dabda ma metak na pom kamal batak. De tumu is na payastan mo ni. Ma dif mata pero lobe pay bal. Adres da matak no ko itself de no. Sani. Je ziet dat ik woeyo, no asman e wakai na woeyo. Ride waarom de bus niet rijdt. En in een doe je team no bus met 7 personen mag niet. Dus je ziet de situatie, we staan aan visie, we deden in een film. Hoe hoop dat kan je regeren, ja, doe ons aan jou. Maar sana reden dat a serie nego. Omdat hij de bus niet rijdt, de man niet kon naar woeyo. En je ziet het zelf, hè. Geen niemand. Als je zoet aan gaan, no asman e kiezen. Nou, dat is een probleem. Maar u breed wel dat a woyo opo. Je breedt het ook woeyo op, maar toch aan ego. Afisi bij Luko ja, uno maar doen next wat. Is er wat aan vade? Ja, we gaan team, ego, ja, om de ene hier wat aan ego. Maar meestal de euro die is beser moro voor u. Ja, ja, voor je beter moro voor u te best berei. Nou, ben je tak allemaal niet bego. Ja. Maar meer trustenthouders klagen dat trustenthouders no deser na C-strati, lek magenta kwata en ja feswoyo. Ja. Asan dat emek ook toe dat smane ko ina woyo toe. Ja, dat de play one rol ook toe, de man zei strati ook toe. Dat de man bij de strati gue, en uno kring de mooi netjes giding. Ja. En van de prijs voor visino? De prijs is normaal, we geven een bakjes. En dat prijs, de visieprijs op een mix mane bij. Nee, ja, visieprijs nog op. We zeggen plus we geven extra, we nieuwe regering, nieuwe prijs, we geven een mooie prijs. Oh, nieuwe regering, nieuwe prijs. Ja, nieuwe regering, mooie prijs. Oké. Geef een voorbeeld, bijvoorbeeld een redsnapper van WCR. Een redsnapper, daar is 5 grote voor 50, plus je pot een extra. Was dat vooral op 40 we ging. We hebben alle potisma, we houden rekening. Ja. Er is ons heel veel beloofd voor de markt zou sluiten. Mag ik pardon? Voor de markt zou sluiten. Is ons bekendgemaakt. COVID is ertussen gekomen. We moesten naar Gongrijpstraat gaan. Huppelepup. Sociaal ondersteuning. We hebben nooit een rode, ik tenminste, ik heb nooit een rode koper gehad.
en ook geen pakket. Ik ben gestuurd naar CBB om een uittreksel te maken, was ook voor noppes. Dus ik wil vragen, want dat geld is gestuurd. De buschauffeurs, hier ook in de markt, de mensen, je ziet het zelf. Dus ik word er niet wijs, ik ben er niet wijs van geworden. Ja. Maar hoe loopt het in de markt? Wordt het druk? Druk, je ziet het zelf, er rijden geen bussen. Zolang de bussen niet rijden, is er geen leven in de markt. Je ziet het zelf. Zolang de bussen niet rijden, is er geen leven in de markt. Heeft de markt geen leven. Mensen hebben paimans gemaakt. Ik ben ook een van die mensen die dat mag zeggen om te overleven. En er is geld overgemaakt voor ons om te overleven. Hebben we nooit gehad. We hebben het. In het smokken drugs jaren. Sorry. Dus ik weet het niet. Als wij nog in aanmerking zouden komen, want tijdens het sluiten van de markt, men heeft geld geleend, je hebt paimans, je moet de groenteboer betalen. Ik verkoop geen groente hoor, ik verkoop drinken, maar je moet elke dag eten. Bussen rijden niet. Wat, moet ik een taxi betalen elke dag om 10 gulden te komen verdienen? En je uitgave is 40 SED. Dat hoeft niet toch? Ik ben wel blij dat de markt open is nu. Blij? Kijk, blij ben je niet. Niemand is blij. Je bent blij dat de markt open is. Voor wie? Die andere mensen gaan naar Choi toch? En die tulp en dat soort dingen. Die hoge pietjes. Zijn de arme mensen ondersteunen de markt. De middenstanders. De rijke mensen komen niet hier. Maar de standhouders die ik geïnterviewd heb, zij klagen ook over de mensen die nu verkopen langs Magenta, langs de Quattaweg en ook hier buiten. Mag ik dit bij zeggen? Dit heeft geen betrekking tot Magenta en noem maar op. Dit heeft betrekking tot de centrale markt. Je hoort hoe het heet toch? Centrale markt. Je stapt uit een bus, je komt je boodschappen halen. Daar, en het is goed en goedkoper als je alles hier in de markt kan kopen. Je koopt je vis hier, je loopt verder, je koopt je dit daar. Ik vind het zinloos dat ik mijn kracht, mijn stem uit loof, uitgeef wat ik nu naar voren breng. Want men is er bewust van wat er nu momenteel gebeurt. Ik zal u dit vragen. U weet het toch? Congreepstraat, lange rijen. Wat is er gebeurd met dat geld? Andere mensen moesten daar slapen. Wat is er gebeurd met dat geld? Ik moest de uittreksels gaan maken, 6 uur in de ochtend opstaan. En puntje bij paadje. Geen geld, geen pakket. En dan moet je nog straks standgeld komen betalen. Voor wie heb je verkocht? Je ziet de markt toch? Sikina Mati. Maar het is verstandig dat de bussen Aureno, mede gelet op aantal verhogingen van corona. Nog een keer? Zegt u dat de bussen wel nu moeten gaan rijden, mede gelet op, want toen we maar 10 gevallen hadden, dat de bus niet meer rijdt. Nou, op 1000 kaba, ja. Ik vind dat de bus moest rijden. Nou, ik vind dat ze een regeling moeten gaan toepassen. Ik ben er niet bevoegd om dat te zeggen. Ik heb wel ideetjes voor hun. Ik ben een Surinamer. Zoals? Een ideetje zoals? Ja, even. Ik ben een Surinamer. Ze hebben hun mensen toch die dat... ze hebben gestudeerd in hun functie en in hun werk. Toch? COVID. Om dit te ordenen. Want zo orden je dit niet. Want het is gewoon momenteel poespas. Tramasere jari, tramasere wagif jang. Hoe zit het met die mensen? Je moet de bank betalen. Wie helpt jou? Mensen met een zieke ouder of iemand zieke, die zit zieke. Het lukt niet. En er is geld uitgegeven om die mensen te ondersteunen. Wat is er gebeurd hedendaags? Niets. Ziet u het als een verkiezingsstunt? Ik zou het niet weten. Maar de mensen die daarvoor moesten zorgen, hebben niet voor ons gezorgd. Ik dank u.
Hoe gaat het met de verkoop? Heel slecht. Ja, en waaraan ligt dat? Weet ik zelf niet hoor. Iedereen ziet het, iedereen weet. Ik heb geen commentaar, liever niet. Ja, ligt het aan de bussen die niet rijden? Nee, die bussen rijden niet. Nee, dat kan. Want die bussen rijden niet. Dat weet iedereen toch? Die bussen rijden niet. En hoe gaan die mensen kunnen komen om te kopen? Ze gaat niet kunnen komen toch? Ja. Heeft u al wat voor vandaag verkocht? Oei, het is heel slecht hoor. Maar ja, maar niet echt. Ja. En tot hoe laat gaat u blijven? Ik moet sowieso opruimen, want dan moet ik weggaan. Tegen die file. En hoe komt u zelf hier naartoe? Ik kom mee met mijn neef. Hij brengt me naar hier. Maar u bent wel blij dat de markt nu is opengesteld? Maar het gaat weer sluiten toch? Het gaat weer sluiten. Dus nou, oké, wat het wordt. Van serie? Ik heb een van hoe je leeg maar man kan hoor. Want sa me kino mak mi sref mi avistan ma mi ne ko de di sina mi nek mi ko ifa mi go 5 mi stand na nga verleng mi vergunning. A seri nego isref shifa wo je legi. Inatra en koma. I moet sukonja. En sa mek mine kong omdat mi gezondheid nog de gegarandeerd. Want if je gezondheid nog de gegarandeerd lukken na want tapu woyo. Ventilatie nog de. Ik kon nou wegens leeftijd ook toe. Dat mi commissie kies om redden mi libi gimi. Dus dat mine kon, maar mine ook kon, want mine want de dete. Maar sana reden, amore bigi reden, samek awoyo deso slap na bus nere, mek dat awoyo deso. Wat zelf bus nere. En de meeste is mijn vrede en alle die tekong, alle die mijn pai kan je 20 SRD, ugona nga kong. Dus je nou man kon bus nere van je kan woyo. De alle money voor je bus en in je komt dat je komt vier van die verdiensten die kan zorgen oso, maar vind maar zorgen oso. Dat na kong. En dat voor moen zij bij daar oso, zij doe. Met daar oso dons doe je naar zwam komangri met piker. Want en komen naar de, heb je AOV, zij kiezen. After go just tapuku, de san if by drie san up 525. Dat zei ik kon daar horen. En u registreer voor kisa money? Ik registreer ja, ik registreer nou meneer Iwan. Zo net me go actie in baka, attack next. En uanyang, luko mi leeftijd, 63 jaar moet tapu. Ja, maar toch me no one is dong. Temis don go fast, temis go to sumo jimi. En no mi no man kon want me vrede fasiki. Ik gezondheid naar morgen bij schat abini libi. En dan bijvoorbeeld ik kon ja als ma kan COVID ja ino sabi itakang ilanga sanjeng isiki sumo yepi. Agado wan ka yepi dus daarom ine kon. Dus voorlopig in Okong. Nee voorlopig ine kon meneer. Mi lobi mi serefi. Amet hoop dat aan je referentie sa toen begrip juno na nga situatie disi. Want luko mi kami tante jano wans ma mi sinya share by sani. Dan mo constant so ma constant sribi. Dan go teka siki bij. Mek de luko aan fasi want wabi bibi tapa referentie disi. Heeft u al wat verkocht voor vandaag? Nou, het zijn allemaal groenten van dinsdag, woensdag. En ik heb niets gekocht, want het verkoop is heel slecht. Bar slecht, het gaat niet. Kijk, dezezelfde groente is al 3 dagen, het wordt niet verkocht. En ik denk dat het ligt aan die bussen. Die bussen rijden niet. Dus de mensen kunnen niet in de stad komen. Ja, daarom. Het is heel erg slecht. Maar ik heb met andere standhouders gesproken. Zij zeggen ook dat hoe mensen langs de straten verkopen, dat ook een rol speelt. Ja, dat is ook een heel groot probleem. Ik ben nog vanmorgen, ik ben laat op de markt gekomen, vanmorgen nog ben ik aan de Quattaweg gegaan. Kijk, de Quattamarkt was alleen maar woensdag en zondag en vrijdag. Maar die mensen van Quattamarkt verkopen elke dag nu op straat. Als je vanaf Salikweg kijkt, tot en met weg naar zee, zie je dat die mensen elke dag op straat verkopen. Dat speelt ook een grote rol, ja. Dat speelt. Maar jullie zijn wel blij dat de markt open is? Ja, we zijn heel blij dat de markt open is. Dus dat is onze inkomen, hè. We zijn echt heel blij. En, maar de verkoop is bar slecht. Wat heeft u moeten doen de afgelopen 4 maanden toen u thuis zat? Niets, gewoon thuis zitten. Ik ben echt niet op straat gaan verkopen. Hoor. Ik ben op leeftijd en ik kan niet op straat gaan verkopen thuis. Ja, hoe kwam je dan aan geld? Aan die spaarcenten wat ik aan de kant had gezet, dit is ook opgeraakt. Is dat alleen. Ik had een zoon die werkte, dus daarmee ging ik mezelf een beetje helpen. Maar ja, dat raakt ook op. Ja, we hebben geen enkele steun van niemand gehad.
Had u zich geregistreerd? Ja, we hadden ons geregistreerd, maar tot nu toe hebben we nog niets gehoord. Want die belangenbehartiger van ons was voor ons opgekomen in de tijd. We hadden, je weet, toen de markt voor die verkiezing gesloten was, na de verkiezing was het 2 dagen open gegaan. En die 2 dagen hadden we ons geregistreerd hier op de markt. Maar tot de dag van vandaag nog niets. Niet eens een pakket, niet eens die, we blijven maar vragen. En voordat de markt weer open is gegaan voor de 2e keer, had hij ons opgeroepen hier zo bij de parkeerplaats. Ik weet niet of het weet, van we moesten ons weer laten registreren. Maar tot nu toe niets. Niets hebben we gehad. En we zijn echt 4 maanden brodeloos thuis hoor. Echt. Hoeveel zouden jullie krijgen? Standhouder. We hadden vernomen, het was een 1500 SRD, hè? Dat zouden we krijgen. Dus toen we hadden gehoord, dachten we zijn blij, als we maar voor 1 maand krijgen, konden we onze kosten dekken. We hebben vaste lasten en je weet, alles is duur om te kopen. Dus dat, ja. Dus hoofdreden dat nu de markt zo slap is, zoals men dat zegt, komt vanwege het feit dat de bussen niet rijden. De bussen rijden niet en wat u net zei, de mensen op straat zijn ook massaal nog steeds op straat. Ja, je hebt mensen van de centrale markt zelf op straat. Ja, je hebt mensen van de... Ik ben op de markt. Ze willen hier niet meer komen. Ik weet niet wat de reden is dat ze niet naar hier komen. Misschien verkopen ze daar meer. Dat kan, dat klopt. Je weet, je blijft maar geruchten horen dat wat ze niet op de markt verkochten, verkopen ze op straat. Dus dat kan ook een rol spelen. Maar er zijn veel mensen van de centrale markt die ik ken, die nog steeds op straat zijn. Ze zijn nog steeds niet op de markt gekomen. Toen we maar 10 gevallen hadden van COVID-19, vanaf toen al reden de bussen niet. Nu hebben we meer dan 1000 gevallen. Is het verstandig dan dat de bussen niet moeten rijden? Ja, die bussen moeten eigenlijk niet gaan rijden. Alleen de maatregelen treffen. Ja toch, ze moeten de maatregelen gewoon treffen. Je hand ontsmetten en met een mondkapje. Desnoods nemen ze bijvoorbeeld 10 mensen minder. En die bus als ze 30 mensen moeten, 10 mensen minder. Maar toch, maar dan weet je dat je wat voor de dag verdient. Ja, dus dat is het toch, ja.